Nou, de opdracht is bij ons komen vanuit de provincie Friesland, omdat er dus vanuit het Statenjacht, daar misten vlaggenstokken en die moesten opnieuw gemaakt worden. Dus en in het archief bij de provincie Friesland, hier is nog lezen, dat mijn oerpaken die maken hier. Dus zaten we weer heel snel bij Roosje. En de schets die past het hier dan op. En die komt hier in beeld en dan wordt er uitsnijd. Ja. En ik heb dus de bloemen heb ik ook in de schets gedeeld. Die komen hier aan de zijkant. Ja. Dus dan... Ja, toen ik 13 hier was, kwam ik altijd in een werkplaats. Want ik heb ook altijd, nou ja, naar het werk van Heids jongen, naar het werk van Paken was jongen. En nou, toen kan ik me wat herinneren dat ze ermee bezig waren. En het is heel mooi, want ik snij dus ik wel uit en ik heb vroeger ik uitsnijd. Maar ik heb de oude beitels heb ik van Paken. En dat is zo mooi, want dan heb je de beitels van Paken in de hand terwijl je stond snijden bent. Nou, ik kwam er persoonlijk achter omdat het jaartal 1894, dat wie bij mij een trigger om te zeggen, hey, dit is wel leuk, omdat dus bedrijf Roosje Oud-Henloper Kunst ik 1894 oprichten is. En zat wie ik wat meer in de geschiedenis van Statenjacht doet. En kwam ik hele leuke krantenknipseltjes in op internet. En van 1 in 1 is 2 en toen kwamen we dus verder met een stukje geschiedenis. En dat was heel bijzonder, omdat het blikte dus dat mijn oerpaken dat houtsnijwerk maken had. En het jaartal daarbij wie 1954. Wij zijn nu met de vlaggenstokken bezig, de knoppen, die moeten eigenlijk nijmaken worden. Alleen wat ik dus lees, heb ik de lauwe krant van 1954, heeft mijn oerpaken ik de maststok maken, hij had de mastplank maken, het mastskilt en waarschijnlijk ik de mooie vergulde leeuw op het roerklik. Alleen de vlaggenstokken, daar is één van kwijt. En daar moeten we nou een nieuwe van maken. Wij moeten een paar reserve maken en dat is exact de opdracht die we nou doen. Er is geen haast bij, hebben ze gezegd. Maar ik zal proberen deze eind van deze maand, nou ja, of in het begin na je maand, zeg maar, nog ongeveer klaar te hebben.